fantastisch dat het u gelukt is om het filmpje te vinden van 42 Panzerinfanteriebataljon Limburgse Jagers. Vechten is ons vak. Commandant Landstrijdkrachten roept het, wij doen het. Het 42 Panzerinfanteriebataljon heeft deelgenomen aan de missies IFOR, SFOR in Bosnië-Herzegovina en daarna SFIR in Irak en ISAF in Afghanistan. Meerdere keren en helaas met veel gewonden en 9 gesneuvelden. Dat is ons vak, vechten. Vechten voor vrede en vrijheid. Dat is niet alleen maar de slogan van de Landmachtdagen van dit jaar, dat is wat wij doen. Zoals ik al eerder gezegd heb, dat doen we overal ter wereld, in allerlei missies waarin we beslissend willen zijn. Het adagium is, hard in de training is hard in de wedstrijd. Opleiding en training is daarvoor inderdaad onze belangrijkste core business waar we iedere dag mee bezig zijn. Daarvoor heb ik een staf ter beschikking, bestaande uit verschillende secties die allemaal een bijdrage leveren aan de integratie van de trainingsmomenten. Wij wijken voor niets. Niet beter, wel anders. Dat is 42 Panzerinfanteriebataljon Limburgse Jagers. Dankjewel. Welkom bij de Landmachtdagen.